Dit is mijn boot. Klaar om te vertrekken en mooie dingen te filmen. We hebben alle lunch bij van heel het team. Alleen we weten niet hoe we moeten komen. Nee, we moeten terug. Moet terug? Kan het niet. Oh! Wow. Timo? Ja, zit hij? Nee, nog niet hoor. Zo. Nou, nou kan ik met je praten. Ja? Mooi hier, hè? Goedemorgen. Vroege vogels in de jungle.